mevrouw L.J. Bergsma. Wat verklaar en beloof ik? Hier begon het alle keren voor Liedewij Bergsma. 11 maart vrienden hier haar installatie als rietslid. Een sprong in het jippen voor een VWO-leerling van 18 jaar. Burgum Juste Jong. Liedewij had er een ier op zitten als nijrietslid. Maar hoe is dat gaan? In elk geval shot ze uit naar de rietsgeerkomsten. Wordt het een spannende jong? Het wordt een interessante avond vanavond. Of het spannend is, dat kan ik niet zeggen. Er staat een visie op het waterfront, op het openierende gedeelte van de agenda. Ik ben heel erg benieuwd wat de andere raadsleden daarvan vinden. Dus in dat opzicht wordt het zeker een interessante avond. En dan kan het lange wachtje beginnen. Liedewij zal jong vragen stellen hoe de wet werken bijstaan. Maar dat punt stiet on het eind van de agenda. Nog wel een putje tussendoor. Stem tellen. Een lid van de Rekenkamer wordt op een nij kiezen. Voorzitter, er zijn 20 geldige stemmen uitgebracht. Deze 20 stemmen zijn allen uitgebracht op mevrouw W. Wiersma van As. De VVD-fractie bestaat uit 3 vrouwen van Njontjen onder mij 64 hier. Een groot verschil in leeftijd en ondervinding. Toch wil Liedewij als jongste rietslid waarderen. Het is een super intelligent famke en ja, omdat ze goed analytisch vermogen heeft, kan zij ik gauw rietstikken trosjen. Want je moet natuurlijk wel even terug een brei van alle jaren verhalen hinvrotten. Maar ik moet zeggen dat ze dat heel goed doet. En het is natuurlijk ook voor de politiek is het een aardig signaal naar de jeugd daar, dat de politiek ook net saai wezen hoeft. De vergadering dwort het maar. En dan goed Jelve Alven is het z'n 4. Liedewij haar punt komt onder water en dat zal elke niet een witte ek. Uit bovenstaande heeft op kunnen merken dat de VVD-fractie grote vraagtekens zet bij het BZF en de besteding van het gemeenschapsgeld. Het enige wat de VVD-fractie wil is de cijfers boven tafel krijgen. Waar is dat geld gebleven? Krijgt het Rijk het geld nog terug? Hoe kijkt het college zelf dan naar deze cijfers? Dit is slechts nog maar een fractie van de vragen die bij onze fractie naar boven zijn gekomen. Nou, het heeft een wachtje voor die punten onder water. Wie je maar best tevreden? Met de antwoorden ben ik nog niet zozeer tevreden over mijn vraag. Wellicht komt dat nog als de Rekenkamer en de commissie ermee aan de gang gaat, wat ik ten zeerste hoop. En voor de rest was het een prettige vergadering.